Een mooi venloos liedje. Ja, welke zingen ze straks? Wat zingen ze allemaal? Wat zingen? Jij zingt ook. Nou, wat zing je allemaal? Ja, wat zing je? Van alles. Van het kapelke. Het kapel. Het kapelke, Femke het kapelke. Zo ben ik geboren. Lieveling Arik Durgen. Lieveling Arik. Nee, zo ben ik geboren. Zet gooi je doen zo nog niet. Ik weet het niet. Sticht het liedje zo, die sticht gelukkig lachend voor het antwoord is gestopt. Sticht door de zand, het liefste noord, getelke jij. Dat denkt gewoon zich liggen, hier ben je door nog schrijft. Oh, dat begint hij met de kaart. Hoor en aan gelijke strijd. Allemaal. Wie moeder is gezegend te leven. Die het leven en altijd van weg verlangt. Ook al kennen ze de liefde niet meer geven. Echt wel bijna niet. Toch zeg ik tekst nog stem je naam, doe wie is bedankt. Hebben we een film.